Reinder 452. Beschikbaar voor de vakkerij bij de familie Bosma in Kollemerzuid. 5 dochters inmiddels kroon verklaard. 8 nakomelingen dragen het sportpredicaat. En in 2017 werd zijn eerste goedgekeurde zoon getoond. Obra 502. Enige goedgekeurde zoon van aan. De hengste zoon van de familie Bosma completeert Reinder de 4e generatie der hengsten. Onze Nestor Reinder 452. U ziet het, de manen de rijkenhaas tot op de grond. Met name in draf liet hij ook zien dat hij zijn dekbrevet waardig is.